Ik wil wel stoppen maar het lukt niet Ik wil wel stoppen maar het lukt niet Ik wil wel stoppen maar het lukt niet Ik ben een spaced out, asgenauwd, spaced out, asgenauwd Ik ben een spaced out, asgenauwd Alleen op de wereld remen hoort wat ik zeg Half acht in de avond net Wakker, hoofd of wat. altijd weer op jacht Maar winnen lijkt onmogelijk Ik draai er eentje, rook er eentje Nog wat rest in de fles, drink op Asgenauwd, drink op, asgenauwd, nog even En dan zijn je zorgen weer weg ik loop op zwarte wolkjes. In mijn hoofd bonken melodieën. Herinneringen laten me huilen, dus herinner ik ze niet. Nog maar een lijntje, nog maar een fles. De wereld is niet slechts met zwart. Een beetje kleursuipen door de gordijnen. Een beetje kleur, een beetje kleur, een nieuwe nacht. Joepie. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik ben een space out, asgenout space out, asgenoud. Ik ben een space out, asgenoud. Alleen op de wereld, je hoort wat ik zeg. Ze weten het allemaal zo goed, maar vertellen mij niets. Lopen met een boog om me heen en wijzen me na: ik ben een loser. Het zwarte schapen En Die kunnen toch maar beter niet bestaan. Ze stoppen me vol met pillen en hebben het over een knop die ik moet omzetten, maar kunnen me die knop niet aanwijzen. Mijn geluk moet ik slikken met een half glas water. Zelfmoordpreventie uit een potje, 60 milligram normaalmaker. Hoppa, weer een kind geholpen en nog mijn euro's in mijn spaarpotje. Laat de volgende maar komen hoor, ik heb het recept al klaar. Ik ben nog maar een kind, wil ik na schreeuwen. Nog maar een kind, klootzak. Een kind waar al tientallen rapportages over zijn geschreven, en al zoveel stemtjes opgeplakt. Ik ben geen mens meer, maar gereduceerd op proefkonijn. Waarom luister je niet naar wat ik niet zeg? Speel al sinds mijn tiende verstopt je. Je kwam me nooit zoeken, want je wilde me niet vinden. Ik ben nog maar een kind. Wil ik naar hem schreeuwen. Maar zeg niet. Haal mijn schouders op. Verdwijnen mijn capuchon oordopjes in. Pas op straat komen de tranen maar. Ik veeg ze snel weg. Nooit je angst laten zien. Dat ruiken ze. Rugrecht, Mes in mijn jaszak. De vloer plakt. Is bezaaid met drankflessen. Lege zakjes wiet. Bloedvekkende matrassen en pillen en poeder in zakjes. Pen en papier op het bureau met mijn tranen als laatste groet. Kom je langs? Ik beloof je flessen vol tranen en bergen van verdriet. De lichten gaan aan, mensen komen voorbij, hebben een bestemming terwijl ik het eindtissement heb bereikt. Ik ben bang voor de mensen, bang voor de wereld waarin ze leven. Een wereld die ik niet begrijp. Dag mensen, dag, ik kon lippen deze nieuwe dag, dag, leven, dag. Het is mooi geweest, het is mooi geweest. Voor mij helaas niet. Dag papa en mama, het spijt me maar. Dit is mijn laatste kans en ik grijp hem nog even en dan kunnen jullie weer gelukkig zijn. Dag jung dag dag leven dag zwart. 17 jaar maar het leven duurt al veel te lang. Veel veel te lang. 17 jaar nu zwijg je uit. Dag dag dag. Je weet dat ik mooie dingen ga doen. De loftrompet ging net op tijd af en Je wil net zoals altijd er alles van weten. Ik vertel het je met een brok in mijn keel want je zal de uitvoering nooit zien. Dus soms denk ik wat heeft het voor zin? Wat heeft het voor zin? Ik zit in mijn huis, het huis waar jij nooit meer zal zijn en ik ben bang voor de stilte, maar dwing mezelf om om me heen te kijken naar alle spullen die met jou doen denken omdat jij minstens de helft van mijn spullen hebt uitgezocht. En ik kijk, en ik kijk. En laat op me doordringen dat er een einde aan de verzameling is gekomen. Dat jij het laatste plantje hebt gekocht. Ik zou mijn ogen wel willen neerslaan, maar dan word ik eerlijk gezegd alleen maar banger van. Ik wil de pen oppakken, want ik heb je iets beloofd, maar het lukt me niet om te schrijven. Ik ben bang voor dit moment, voor het begin, voor de inkt. Want dat betekent het einde. Het zit er al een tijd aan te komen, het zit al een tijd in onze hoofden, maar het daadwerkelijk geloof is een heel ander iets. Ze zeggen wel eens dat de stilte luid kan zijn. Nou, ik vind die stilte in overweldigend en angstaanjagend stil. Ik ben nu niet bij je omdat ik dit moet schrijven, omdat ik jou wil laten zien dat die kleine het wel redt. Ik ben nu niet bij je omdat ik los moet komen. En dat is zo fucking pijnlijk, omdat ik niet weet hoeveel minuten ik nog met je heb. Ik loop nu door de stilte, ik loop nu door de leegte, moest even weg uit de hectiek. Ik wil zo graag voor je zorgen, ik weet dat je het niet wil horen, want zoals nu denk je vooral aan mij. Je zei, neem even pauze, laat even op en schrijf iets voor mij. Je moet hier niet aan onderdoor gaan, liever denk nou om jezelf, het wordt nog een zware tijd. Het liefst heb ik je steeds heel dicht bij me, maar probeer langzaam los te komen. Ik weet dat het heel moeilijk voor je is, dat je het niet wil horen, maar ik moet straks gaan, dus schrijf is het beste wat je kunt doen. Ook voor mij. Ik weet dat het heel moeilijk voor je is, dat je het niet wil horen, maar ik moet straks gaan. Ik moet straks gaan, dus schrijven is het beste wat je kunt doen. Ook voor mij. Dus ik confronteer mezelf met de leegte. Kijk naar de prijzen op mijn boekenkast en denk aan hoe jij de andere nog te winnen prijzen nooit zal zien. Aan alle woorden die ik nog ga schrijven en over hoe jij trots als een pauw mij op tv had moeten zien. Hoe jij nooit meer tegen iedereen die je kent kan zeggen dat het je dochter is die ze in de krant hebben gezien, en dat je daarna het artikel op het prikbord in de bijkeuken hangt. Nooit meer af en toe even glimlachend naar je verzameling kijkt en dat waarvan we droomden nooit uit zou komen. Dat je van de daken kunt schreeuwen dat mensen mijn boek in elke boekhandel kunnen kopen en dat er bij elke siniercesje een mega dikke rij staat. Omdat jij te vroeg en ik te laat. Maar we hebben wel fijn gedroomd samen, hè mama? En ik glimlach door deze woorden, maar ik ben ook misselijk van verdriet. Omdat ik met elk woord een poging doe om los te weken. Omdat met elk woord de seconde verstrijkt. En ik ben zo bang voor het moment dat de wekker afgaat. je horloge stilstaat.